Terwijl ik dit schrijf, vervult mijn hart zich enkel met trots. Je bent straks niet alleen mijn man, maar ook echt mijn rots. Gelukkig hebben we redelijk dezelfde smaak. Echter is mijn kledingkeuze wel vaak bekritiseerd. Mijn trouwpak bijvoorbeeld. Het mocht wel anders zijn, maar geen rare kleur, geen streep, geen blokjes, geen gek giletje. Geen bijzondere voering. Oftewel, ik had ontzettend veel keus. Tijdens mijn studie of werk last van stress, dan toverde jij mijn glimlach weer tevoorschijn door te wijzen op succes. Ik zal enorm mijn best doen om die man voor je te zijn die ik graag voor je wil zijn. Ik kijk ernaar uit om fulltime mijn leven met je te delen. Ik zal je veel liefde en aandacht geven. En misschien ook eens een handgeschreven kaartje, daar komt ie. Of een ontbijt ontbijt met verse jus en dat gare havermoutpapje van je. Lieve Roos, een korte samenvatting van deze speech is: ik hou van je, ik ben verliefd op je en ik wil dolgraag met je trouwen. Wees gerust, hoe wispelturig je me soms ook vindt. Wat mij betreft is dit een huwelijk dat niet ontbindt. Dankbaar en blij mogen we God straks vragen om zijn zegen. Het is toch bijzonder hoeveel we tot nu toe hebben gekregen. Mijn wens is om ook in ons huwelijk samen met hem te leven. Lieve schat, ik kan niet wachten om je mijn jawoord te geven.